Waarom vieren je hem actie? Nou, omdat hier een fietspad moet komen. Want wat is er onderhoor met deze dik? Ja, het is gewoon veel te gevaarlijk. En er kunnen hier nog meer doden vallen als er geen fietspad komt. Ik vreet even nog die bom, man. Waarom is deze dik zo gevaarlijk? Nou, bijvoorbeeld wij, Daniel, die hebben wij als vriend en daar willen wij wel een keer naar daar fietsen, maar dat kan nou net. Dat is te gevaarlijk. Waarom is deze dik zo gevaarlijk? Nou, er wie ik een man die gongt in een beem en die op slag deergong. En er is een man al in een berm vallen. Ja, hier gebeuren gewoon hele gevaarlijke dingen. Is het gewoon eng voor je om hier te fietsen? Ja, wel dat we naar Daniel te gaan en zo. En ik had Thomas vriendjes naar hem daar willen fietsen, maar dat kan nou net. Ja, nee. En waar moet je nou wat om verrooien? Nou, de gemeente. Maar dat wil hij niet. Nee, ze zeggen dit is wel goed zo. Maar je zag die tractor daar zo net ook. Dit weggetje dit is zo smal, die tractor, er past maar één tractor op. Er past nog geen één fietser bij. Ik zou ook wel eens zelf naar de voetbaltrainer willen fietsen. En dat kan nu niet. Maar ik woon hier, dus ik ga naar school fietsen, maar ik mag ook niet alleen fietsen. Want als het dan op een fiets is en dan zoest je hoe de dik fietsen, wat gebeurt er dan? Ja, daar kun je wel doodvallen. Tenminste, als je niet goed uitkijkt, dan kan het wel heel erg gebeuren dat je het niet overleeft.